Het Scootjemuseum in Jennewaard had een volslijn scootje cadeau kregen. Het gaat om de Ulbe Swaga, dat 81 meidie aan de SKS. Het onverwachte cadeau komt van IFKS-veteraan Sikke Heerschop. Ja, dat is correct, ja. En dat heb ik van Kees om betalen in €100. En ik schenk hem aan het Scootjemuseum, ja. Zodat hij eindelijk eens een keer een scootje voor de door heeft. Ja, maar dat is wel heel bijzonder toch om een scootje te geven aan iemand voor te gaan. Wie doet zoiets? Nou, ik hè. Maar ja, daar moest dan een keer een scootje in. En die man van het Scootjemuseum die doet zo geweldig mooi werk. Dat moet je stiepie. En nou, dat doe ik dan op deze manier. Het scootje leidt nu nog in de haven in Snits, maar zal na een opknapbeurt oerbracht worden naar het museum. Daar moet het een echte blikvanger worden. Vanuit het hekwerk wordt er wat uitgegroeven en het wordt hier opgebracht, zodat het dus hier mooi verleidt met de kop op de griep, zodat de mensen onrieden komen dat ze hem zelf in schenken. De oude man hebben ze bij het Scootjemuseum druk dwaande west met het opknappen van het museum zelfs. Zij er onder andere een bioscoopzaal inbouwt en is de expositie om te uitbreiden. Maar het scootje moet echt het klapstik worden. Al wie er eerst nog wel twijfel. Ja, wij zijn er wel even stil van. De eerste indruk is dan van, ja, wat maken we nou met een scootje, want al je problemen, wij moeten lezen enzovoort. Maar het wordt nou echt een museumstuk, wij we rombrengen in oude staat. En dat is wel heel belangrijk. Het wordt het nog wel even, voordat het scootje hier leidt. Eerst zal er flink opknapt worden.